Weer in mijn eentje op pad. En we gaan op pad voor kerkorgels in Zeeuws-Vlaanderen. Ten eerste in de basiliek van Hulst ontmoeten wij een amateurorganist. En dan rijden we verder naar IJsendijken, een hele mooie kerk. En tenslotte naar Oostburg. Ik heb er zin in. Kijken jullie ook mee? Zo, Tim van Helder geeft me een box. Helemaal uit Oostburg. Goeie reis gehad. Jazeker, bedankt. Geweldig. En we gaan er aan beginnen, hè? Dat denk ik ook, ja. Ik weet wel zeker. Kom, we gaan. Nou, we zijn hier bij het orgel van de mooiste kerk van Nederland, de basiliek van Hulst. En ik zit hier naast de organist en ja, die gaat zich even aan de kijkers voorstellen. Goedemorgen Jan, ik ben Marcel Magnus en ik mag sinds 2010 hier de vaste organist van de basiliek zijn. En welke opleiding heb je gehad? Ik heb de volledige conservatoriumopleiding in Gent gevolgd. En wat maakt zo bijzonder hier dat orgel hier in Hulst? Nou ja, ten eerste, kijk, dit is een heel oud instrument. Dit orgel is meer dan 400 jaar oud. En dat vind ik altijd heel magisch. Op het moment dat je hier een toets indrukt, hoor je eigenlijk het geluid van 400 jaar geleden. En ja, dat is zo bijzonder, want het is alsof je eigenlijk teruggaat in de tijd. Ja. En natuurlijk met deze architectuur erbij is het helemaal volledig. Hè? Ja, de basiliek is natuurlijk een gotische kerk, heel hoog. En wat je dan krijgt is heel royale akoestiek. Een seconde of 6, 7 nagalm. De ideale klankkast eigenlijk voor dit instrument. Ik heb 6 tot 7 jaar pianoles gevolgd. En 6 maanden geleden ben ik zelf volle bak begonnen met orgelspelen. Mijn interesse door het orgel werd vooral gewekt door video's van het orgel op YouTube. Dus ik heb een orgel aangeschaft en ben gaan orgelen in zelfstudie. Zo, geweldig. En Marcel, nog iets toe te voegen van een stuk wat jij gaat spelen? Ja, ik speel dus het tweede deel van het werk van Bach waar Tim mee begint. Het is een stuk waar je eigenlijk het orgel even in volle glorie kan laten horen met alles erop en eraan. En we hebben ook nog opgenomen, of in ieder geval dat zijn we van plan om te gaan doen, het Zeeuws-Vlaamse volkslied. Geweldig. Daar heb ik zelf een compositie op gemaakt. Echt wel. Ik heb het in 2014 gehoord, klopt dat? Ja, dat is waar, want toen vieren wij 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen. Ja, dat was gewoon tranentrekkend, hè? Weet je nog? Dat is waar, ja. Gaan we vandaag nog een keer proberen te doen. Oké. Nou, we gaan er naar luisteren en kijken natuurlijk. Dankjewel, jullie allebei. En succes.
Ja, nu gaan we vanuit het mooie orgel in Hulst gaan we naar IJsendijke en dan zal daar een heel mooi stuk spelen op het orgel in IJsendijke. We zijn nu bij het mooie orgel hier in IJsendijke van de Mauritskerk. En Tim zit hier naast me. Tim, wat is zo bijzonder aan dit orgel? En bovendien, welke stukken ga je spelen? Nou Jan, ik ga de Prière à Notre-Dame spelen uit de Suite Gothique van Leon Boelman. En het Wilhelmus. We zijn hier natuurlijk in de Mauritskerk. Wat zo speciaal is aan dit orgel, het is een badsorgel. Van dezelfde orgelbouwers als die bijvoorbeeld ook het orgel uit de Dom van Utrecht gebouwd hebben. Dus een serieuze orgelbouwer, maar in een relatief klein kerkje geeft een prachtig romantisch geluid. Nou Tim, veel plezier en we luisteren natuurlijk aandachtig wat je te horen brengt hier in deze kerk. Nou, hier zijn we dan aangeland in de prachtige kerk hier in Oostburg van de protestanten. En hier zitten we dan bij het orgel. En we gaan kennis maken met een amateur organist. Met wie heb ik het genoegen? Ik ben Willy Kamphuis
Ik speel ongeveer sinds 1990 in de kerk. Ik heb dat eerst in de gereformeerde kerk gedaan, maar die zijn sinds een jaar of 8 samen met de hervormde kerk. Dus nu heet het protestantse gemeente. Het is een orgel met een hele mooie klank. Het is iets moderner, het is niet zo historisch, maar er zit een heleboel registratie op. En het is zodanig gestemd dat je er heel veel soorten muziek op kan spelen. Zowel Bach klinkt hier prachtig op als modernere muziek. Na het optreden van Tim in de katholieke kerk, de Basiliek van Hulst, en de prachtige Mauritskerk in IJsendijken, nu ook in Oostburg in de Open Haven Protestantse kerk, gaan we weer met Tim in mijn eentje op pad.